Het gaat om nummer 9 van de Noorder-Dwestrit in Grauw. De skeertroffenzakking is dit duidelijk te zien. Maar ook de orenhuizen in de stritten gaan squorren en neert stipt meer jocht. De stritten wordt bewennen door eigeners en mensen die het van weddingcorporatie Elkien hieren. Ze vinden het meneerd. Nou, het is natuurlijk een klote. Nou, dat is een rotgezicht. De angst is dat er een bouwkundige in het huisvest is. En die het zo'n week in waarschijnlijk foto's maken. En nou weer, verleden week weer foto's maken. En die is botskrokken van de staat. Hè, hoe snel het zegt. En we willen graag weten waar het nou van komt. Want je hebt geen idee? Nou, wij hebben zelf het idee van de diepontwettering. Ja, of gaswinning. Het is maar krijg de vraag, wat is het? En je maakt je nou zwaar over de rest van de huizen, je eigen huizen? Ja, we hebben in september foto's maken. Omdat we al steeds zorgen dat het verder zakt en dat de orenhuizen niks worden krijgen. Dus ja, we hebben zoiets van, we willen in de gaten horen. De hekken die het om de wenning stenen, dat is echt een voorzorgsmaatregel. Op het steut is er nog geen enkel gevaar voor de bewenners. En we nemen daar ook hele zorgvuldige afwegingen als wenningcorporatie, want we hebben er echt geen belang bij dat dus bewenners mogelijk risico rennen. Maar scoren komen er al jaren. Bewenners kunnen er net zien onsmarren. Maar dat wie net zo, zei de woningbouw altijd in huis. Nee. Dus. En wij konden waar we woonden, maar dat doen niet. Ging je me daar net jij erbij wijzen, Martin? Nou, wat we constateren is dat de verzakkingen wel versnellen de periode. En dat maakt het nou dat er nou echt wel meer aanleiding is dan in het verleden om versneld op zoek te gaan naar de oorzaken en zo snel mogelijk bij een oplossing te komen. Daar wie je er nog geen aanleiding voor. En wie minder. Ja, gaswinning, dat lijkt wel op grenzer tastan. Ja, dat dachten wij ook al, ja. Ja, je weet het net. Maar ik ga jij eruit van diepontwettering. Nee, wieken praat Elkien maar de bewenners over de uitkomsten van het onderzoek.